De verkoop van oldtimers zit in de lift. Benamen auto's ouder dan 40 jaar verkoop je goed. Ze waren in 2015 maar liefst 14.000 van deze oude auto's verkocht. En dat is goed 40% meer dan in 2011. De auto's worden benamen kocht als investering. Het zijn barre tijden, het zijn tijden die het onzeker zijn op dit moment. En de waardevastheid van een auto had natuurlijk een product te maken met emotie. En emotie had mensen mild gild voor. En daar wordt het natuurlijk wel wat makkelijker van. Zo'n 2012 hebben alleen nog auto's die 40 jaar of ouder binnen nog alle belastingvoordelen die er binnen voor oldtimers. Voor hinnen winnen dat alle auto's die het ouder winnen als 25 jaar. Hoewel het vaak auto's binnen die het nog prima broekt worden kennen, worden ze vaak kocht zonder de bedoeling er echt in te rijden. Er binnen inderdaad gewoon die zeggen van ik koop hier een auto om er alleen nog maar van te genieten. En dat genieten dat wil per definitie net zeggen dat ze er maar rijden willen, maar dat ze er gewoon naar schenken en tussenin zitten en onwerken en restaureren.